Deze week hebben we het over Fallen Londen. Is Seven Days to Die eindelijk officieel uit? En hebben we wat nieuws voor jullie. Let's go. Het is wel een beetje kaal zonder Bart zo, hè? Ja, nou juist. Ja, nee, ja, maar goed. Hallo, hallo. Mocht je het luisteren op Spotify, sowieso, wat doe je? Ga naar YouTube, is veel leuker. Dat op de eerste plek. Op de tweede plek, Bart is er niet. Die, ja, een hele bank. Ja, een hele bank. Bart is bevangen door de hitte. Nee, Bart, je had even wat persoonlijke dingetjes, dus die is er volgende week erbij. Als het goed is, als er weer een beetje mee zit, zitten we volgende week lekker buiten. Dat noemen we mooi zomergasten met een cocktailtje erbij. En, vandaag zat het weer te veel mee. Ja, als je op de achtergrond hoort, denk je bij jezelf, oh, we zitten er een beetje een ruisje op. Ik probeer het een beetje weg te filteren. Maar het is warm en de airco staat aan, anders is het hier niet te doen. Het is hier, er staan hier lampen, er staan hier pc's, laptops, tv's. Het is hier night heet. Dus mocht je denken bij jezelf, oh, een beetje herrie. Nou en? Ik zit thuis zeg maar, met één pc, ja. Is het al te warm. Ja, en hier heb je twee pc's, een laptop, een tv en lampen. En op zolder. En op zolder inderdaad, ja, ja. Dus die airco die is wel... die airco is wel nodig inderdaad. Ja. Dus, maar goed, zijn we weer. Hey, voordat wij natuurlijk de podcast gaan beginnen. 9 augustus doen wij een live gaming pub quiz. Dat doen we in Dynamo Eindhoven. Entree is €5. Krijg je een gratis drankje bij. Dus je hebt je kaartje er al bijna uit. Ja. Even kort huishoudelijke mededeling. Mensen zeggen, ik heb geen ticket. Dat klopt, je krijgt een bevestiging, een boekingsbevestiging. En met die boekingsbevestiging loop je naar de scan eigenlijk. Dus de entree. En laat je even je boekingsbevestiging zien. En dan krijg je dus een muntje. En dan kun je doorlopen. En dan krijg je daar je blaadje binnen verder. Dus geen zorgen als je geen echte fysieke, of in ieder geval geen echte scanticket krijgt. Komt verder goed en ik sta er zelf ook een beetje bij. Dus, als het goed is, staat gewoon, zeg maar, als je aankomt, heeft de mensen bij de entree gewoon een lijst met namen waar je op staat. Precies, dus daar gaat helemaal goed komen. I'm on the list. Dus dat even. Je kan heel leuke prijzen winnen, onder andere van Bethesda, Gigabyte, van Dynamo. Medailles kun je winnen. Ik moet ze echt niet vergeten. Ik ben zo bang dat ik dingen ga vergeten. Ja, ik moet hier. Misschien moet ik ze gewoon alvast klaarleggen op een stapeltje. Nee, ze liggen klaar, alleen niet. Ik denk dat ik ze bij de prijzen erin moet doen. Bij de tas met prijzen. Wel, het is een prijs, dus ja. Ja, ja. Ik kom goed. Maar er zitten leuke dingen tussen. Van onder andere Starfield, Deathloop, Gigabyte heeft wat leuke zomerartikelen erin gedaan. We hebben aangegeven maximaal teams van 5. Ja. Zitten we 4 nummer 1 bij? Ja, er ligt nog eentje daarbij. We hebben van alle nummer 1, 2 en 3. De nummer 1, 2 en 3 krijgen dus 5 medailles. Krijgen dus medailles. En zijn we alles aan een 5. Nice. Dus maak je geen zorgen als je een team van 4 hebt, krijg je er 4 en houden wij er eentje achter. Zijn we ook nummer 1? Zijn we ook nummer 1? Jij wel. Jij bent altijd mijn nummer 1. Dus dat, je kan dus leuke prijzen winnen. Er zijn Starfield dingen tussen, EOS dingen, Gigabyte dingen. E-sports, je namelijk e-sports shirtjes van de e-sports. Wat tasjes en zo, gezelligheid. Wij zijn er natuurlijk in de 8 rondes. 7 uur is de deur open. 7:30 willen we ongeveer beginnen. Tot de uiterlijk 8 uur als mensen wat later zijn. Snap ik, want het is vrijdag. Sommige mensen moeten werken, moeten haasten. Dat is ook niet handig. Dus als je denkt bij jezelf, oh, ik haal 7:30 niet, maar 7:55 wel. Maak je geen zorgen. Komt allemaal goed. We gaan eerst nog een 1/2 uur lang lopen lullen, want daar zijn we goed in. Waarschijnlijk. Ja. Ja, als we iets goed kunnen, is het gewoon. We doen wel ons best om voor 11 uur klaar te zijn. Ja, we willen voor 11 uur klaar zijn. Dan kun je in ieder geval met de trein naar huis. Dan gaan de meeste treinen nog naar huis. Ja. Veilig toch wel. Ja, ja, tenzij je moet in Leeuwarden. Ja, of dat je een snake moet of zo. Ja. Ja, wat doe je jezelf dan ook aan? Weet je, dan blijf maar gewoon ergens slapen of zo. Je zou maar in Friesland hebben gewoond of wonen. Ja, er zijn 3 mensen nu die heel boos zijn en luisteren. Heel chill. Sorry, love you. Dus dat eventjes. De volgende. Normaal doen we aan het einde. Comments. Ik wil graag in de comments zien wat jouw favoriete Nederlandse provincie is. Okay. Ja, dat wil ik in de comments zien. Ik schrok al, ik denk we krijgen nou die quiz al. Nee, ik wil in de comments zien, ook de quizscore van straks, maar wat is jouw favoriete Nederlandse provincie om heen te gaan, om te wonen, om te zijn, om op vakantie te gaan? Mag allemaal, laat het vooral weten, laat het nu in de comments weten, terwijl wij ondertussen de boel vol gaan lullen, toch? Ja, prima. Ja, ik wil het gewoon meteen in het begin gedaan. Ja, dat is goed. Ja. Meteen klaar. Ja, ja. Chill. Dan kunnen we naar huis. Fijn, ja. En join de Discord trouwens ook. En Discord hebben ook updates, zeggen? Oh, dat flink in het werk gezet. Is, zeker. On the roll. Join de Discord ook. Daar heb je ook updates over de pubquiz bijvoorbeeld ook. Als ja. Daar, dat zijn niet veel updates die je hier niet krijgt. Maar daar kun je bijvoorbeeld al eerder aan een ticket komen als het ooit het geval is. En we hebben ook al een nieuwe pubquiz gepland. Die datum komt nog online. Maar we gaan eerst deze doen en dan komt de rest daarna wel weer. Dus... Dat was hem denk ik, of niet? Heb ik daar een beetje goed... Ja, in de Discord hoor je ook het eerste wanneer we weer live gaan. Ja. Want dat gaan we weer keer. Ja, we zijn pas ook live geweest. Ja. We zijn gewoon vergeten. Jullie. Ja, wij met z'n drieën. Maar Gijs, Bart en ik zijn met z'n drieën live gegaan. Ja. Sea of Thieves gespeeld. Otje deed mee. Een community member.
Onze token Fries. Dus, die deed mee, dat was gezellig, dat was leuk. Nou, ik merk alleen wel, op het moment dat ik in Shipping Captain ben, dan word ik veel te serieus in die game, omdat ik die game te lang te serieus gespeeld heb. Dus als we het weer ooit gaan doen, doe ik niks. Dan word ik wel captain. I don't care, ik doe het niet meer. Nice. En dat heb ik al een keer eerder gedaan. En het was een veel leukere stream, het was veel gezelliger, was iedereen gewoon leuk bezig. Nice. Maar weet je, dan boeit het me niet meer en dan mag iemand anders lekker het schip sturen en alles aan draaien. Zo. Hebben we al een nieuwe datum voor een stream? Wij hebben datums geprikt. Ja. Geen idee welke dat zijn. Ja, dat is Bart normaal. Ja, precies. Ja, die Bart zou dat weten. Nou ja, ook daarvoor moet je de Discord joinen. Ja. Dus maar we gaan ook lekker live. Dus dat eventjes. Dat even de huishoudelijke mededeling. Ja. Maar, en ik heb je ziet niet dub. Als je op YouTube kijkt, dan zie je dus dat wij een nieuwe stoel hebben. Hi. We hebben nu een doemstoel. En we hebben een doemstoel. Ja. Dus we hebben twee doemstoelen. En dan moeten we nog een doembank hebben. Dus als je denkt, zelf, ik heb een leuke doembank, laat het weten. Misschien doen we er iets mee. Doen we er iets mee. Ah, ik vind het wel fijn dat jij, zeg maar, Bart zijn flauwe humor aanvult. Nee, iemand moet het doen, dus ja. Ja, maar Sea of Thieves... Qua leeftijd zit ik... Anyway. Ja, Sea of Thieves was wel leuk. Ik moet zeggen, ze hebben de engine een beetje opgepoetst. Okay. Ja. Het ziet er echt fantastisch uit. Het zag er altijd wel goed uit, maar... Mm-hmm. Ja, het is natuurlijk ook wel... Het water ziet er gewoon heel goed uit, want dat is een heel mooi effect. Maar ook omdat de rest een beetje cartoony is bij. Van die cartoony, maar het is een beetje... Het heeft een beetje die clunky vibe. Yeah. Lijkt alles wat realistisch is, hyperrealistisch. Mm. Ja, dat is heel mooi, hebben ze dat gedaan. Ja, is het water blijft echt onwaarschijnlijk mooi gedaan. Ja, het is natuurlijk wel zo dat de game nu ook 90 gig is in plaats van 35 gig op release. 105 zelfs. 105, ja, het is een behoorlijke game. Dat is een verschilletje, game, ja. Er is heel veel content vooruitgekomen. Ja. Je hebt nu ook de Safer Seas. Dus dan kun je dus zonder andere spelers tegen te komen, kun je zeilen. Maar dan krijg je maar een fractie van wat je normaal zou krijgen, ook XP en goud, als dat je op de open seas zit. Zo van peaceful mode. Ja, een beetje wel, ja. Wij hadden toch wel een flinke hol op een gegeven moment. Ja, nou zeker. Wij waren op een gegeven moment met z'n viertjes. Spoilers. Ja, als je het terug wil kijken, moet je dat doen. Op zo'n galleon en een beetje quests doen. En op een gegeven moment zien we een ander schipje liggen. En die waren bezig met een fortress. En een fortress, daar haal je heel veel uit. Mm. Heel veel, dat is het meestal een questline. Dus wij dachten, die is van ons. Mm-hmm. Want wij worden normaal altijd gepest. Nu gaan wij een keer pesten. En voordat we daar eens waren. Ja, zij gingen er eerst heen met een zeil, met een roeibootje. Gijs die was eerst de weg aan het wijzen en dat ging helemaal mis. Ik zeg, waar ga je nu heen? Je moet naar links. Dus je moet de andere kant op. En welke links? Ja, bakboord. Ook wel lastig. Bakboord, stuurboord, moeilijk. Uiteindelijk gingen ze de goede kant op, maar het duurde mij te lang. Dus ik ben uiteindelijk gewoon met de galleon erachteraan gegaan. zijn ze weer aan boord gekomen en... toen hebben we even dat schipje lichtelijk... Helemaal gort geschoten. Ja. Voor lack of better terms, helemaal gort geschoten. Yep. De jongens wisten niet wat ze overkwam. Dat was leuk. En toen kwamen we nog een bootje tegen. En toen werden wij een gort geschoten. Ja. Maar dat was al nadat we de treasure ingeleverd hadden. Dus ze hadden letterlijk niks te halen bij ons. Heerlijk. Dat was heel mooi. Dus we hebben echt wel gelachen daarbij. En laten we het weer een keer doen. Laat ik hem met z'n vieren doen ook. En mag jij captain zijn. Lijkt me super. Ja, dat lijkt me ook wel een leuke, ja. Ja, want ik heb ook geen... idee wat ik doe. Ik heb precies. Die game één keer gespeeld. Dus. Heel goed. Maar dat is het beste. Ga jij gewoon lekker de captain zijn. Dan hoef me daar niet van zorgen over te maken. Kun je wel even inlezen in stuurboord, bakboord, zeg maar. Bakboord is links. Ja. Heel goed. Stuurboord is rechts. En de poepdek en zo. En, slaat maar het sla? Nee. Okay. Nice. Heb ik ook nog even gespeeld trouwens. Kan ik weer heel kort. Ik was me af. Ja, even opgestart. Ah, ja, even een beetje levelen nog. Ja, dat is leuk. Ik kan het ook dat binnenkort een keer doen op een iets hoger level. Okay, of in ieder geval met iets meer variatie. Ik ben erin. Wel psyched. Ja, dat was goed. De ervaren persoon. Die moet. Ja. Dat was wel, ik moet zeggen, Playdub was wel een van mijn favoriete streams die we tot nu toe hebben gedaan. Zeker. Playdub en ook Little Company de eerste keer te delen. Ja. Kan ik jou doen? Toen met z'n vier gewoon aan het klooien waren, dat allemaal totaal geen flauw idee wat te doen waren. Handje, die is legendarische moment. Al die streams kun je trouwens terugkijken op ons kanaal. Mocht je denken, ik ben thuis aan het werken of ik ben studeren en ik wil een tijdje mafketels op de achtergrond hebben, kun je dat ook doen natuurlijk. Mocht je trouwens thuis aan het studeren of aan het werken of weet ik wat zijn, kun je ook mijn streams nu op de achtergrond aanzetten, want ik ga overdag streamen. Nice. Wat ik toevallig ook vandaag op opnemen heb gedaan. Ja. Ik heb gewoon aan mijn video gewerkt. Tijdens de stream? Ja. Heb jij een tijd over of zo? Ben je afgestudeerd? Maar vooral om mezelf een beetje meer te laten focussen op daadwerkelijk die video afmaken. Heb ik zoiets van, ik ga gewoon live. Dan moet ik wel. Ja, dat is wel waar. Ik zie dat meer mensen dat doen. Ja. En dat werkt wel natuurlijk. Ja. Of stok achter de deur. Natuurlijk een heel stuk minder
entertainend dan een Pokémon stream of zo. Maar mensen komen binnen, zeggen een paar woordjes, prima. En ik ben gewoon lekker aan werk. Zo'n study with me stream, zeg maar. Ja, zoiets. Ja, maar dan krijgen ze een halve sneak peek en zelfs input op mijn komende video. Want welke video ben je nu aan het editen? Die toernooivideo van maart. Ja, die wat ik zei van halverwege augustus voor de grap. Nadat je Uncharted uitgespeeld hebt. Ja, Uncharted was augustus en de andere was voor november, geloof ik. Dus je hebt nog even... Geen idee. Nou, ik zei in maart, toen ik zeg maar het toernooi net had gedaan, zei ik van, oh, die video, die komt in augustus ergens. Ah, okay, en dan moest allemaal lachen van, oh, dat duurt nog zo lang. Maar ja, dat is zo. En nou, nu we het toch over hebben. Ja. Uncharted heb ik uitgespeeld. I tried, oké. Okay? Maar volgens mij vindt mijn PC, mijn nieuwe GPU die Leslie me heeft zo lief heeft geschonken. Ik denk dat die te veel power trekt. Ja, hij vindt het niet zo leuk. Wat voor power supply heb jij? 650 watt. Ja, dus dat was al op het randje. Ja. Maar ik denk, zolang je geen gekke dingen doet, valt wel mee. Maar ja, ik denk dat ik dat ook toch onderschat heb. Hij is drie keer gecrashed. Ja, dus ik kom binnenkort even langs mijn andere GPU. Ja. Doe even een change, een switcheroo. Ja, dus die heb ik helaas niet kunnen spelen. Ik had hem nog eens gecheckt van, oh, ligt hij misschien in de game? Want ik zag ergens online ook nog wel meerdere mensen problemen hadden met Uncharted op PC. Maar toen had ik Ratchet & Clank opgestart. En die was na 5 minuten ook helemaal klaar. Ja, ik denk gewoon power supply. Ik kom binnenkort even langs mijn 2070 Super. Dan heb je alsnog een veel betere videokaart dat je had. En ja, dan kun je voorlopig vooruit. Je komt van de 1660 Super af, hè, dus dat is wel een upgradeje. Ja. Uit laat 2020. Ja, nou ja, mijn 2070 Super komt ook rond die periode, mid 2020. Alleen is een veel higher range card. En natuurlijk met raytracing erin. Wel natuurlijk nog vrij vroege raytracing, maar wel een step-up vanaf wat je nu hebt, wat je had. Dus, en nog steeds een prima kaart trouwens, 2070 Super. Echt, dus ik heb die toen gekocht voor mijn eerste stream PC beeld. Nou, toen ik het 2070 Super in zitten, Ryzen 7 3700X. Was 32 gigram erin gegooid, SSD'tje. Ja, is het nog steeds het apparaat dat hier staat. Het is een prachtig apparaat. Waar het niet dat ik hem nooit gebruik, want ik moet hem een keer helemaal opnieuw installeren en zo. Het is fantastisch. Ik gebruik hem nooit, maar het is fantastisch. Ja, ik heb nu een PC met een 3080 Ti en een Ryzen 7 5800X 3D, weet ik veel, fancy ding. Dus ja, fancy dan... Ding. Met kleurtjes, dan, heel veel kleurtjes. Dan gebruik je dit toch al wat minder. Ja. Dus dat. Ja. Maar heb je er mee gespeeld? Ja, wel een aantal dingen, maar het is niet noemenswaardig. Niet noemenswaardig? Een maand geleden was ik een keer begonnen aan Roguecraft. Dus roguelite in Minecraft. Roguelite. Maar ja, heel snel af volgens mij toen. En die had ik heel snel uitgespeeld. Oh. En daar is nu een nieuwe update voor gekomen. Nieuwe dingetjes. Mm-hmm. De hub is wat groter. En je kan ook, zeg maar... uit die hub. Mm-hmm. En daarbuiten kun je gewoon vrij bouwen met alle items die je had elke keer als je doodgaat, zeg maar, in een run. Ja. Dan staan nou je items over, dan ga je dood. En die items, die kun je dan in de hub gebruiken om dingen te bouwen, leuke dingen te doen. Dat is op zich leuk. Nieuwe update. Een nieuwe update, ja. Er is een nieuwe boss die op zich wel... Zeg maar, in de eerste run die je doet, dan ben je nog heel erg underpowered en je hebt eigenlijk helemaal niks. En dan is het best wel lastig. Maar zodra je, zeg maar, wat upgrades hebt... En weet wat je doet. En ik dacht, oh, er staan, zeg maar, een soort van ruimte met allemaal obelisks. En dat moet dan allemaal nieuwe bosses voorstellen. Mm-hmm. Maar die zijn nog niet geïmplementeerd. Ah. En daar kwam ik pas later achter. Aha. Dus ik dacht, oh ja, er zijn nieuwe updates, nieuwe bosses. Nee, het zijn nog steeds gewoon de enderdringen verslaan en ben je klaar. Dus het is eigenlijk gewoon een beetje net als met Battlefield. Gewoon wachten tot de Game of the Year edition uit is en dan nog een keer terug. Ja, maar dan met een Minecraft mod. Ja, mod. Hetzelfde idee. Ja. Oké. Okay. Dus ja, dat heb ik eigenlijk gewoon weer uitgespeeld in 3 uur. Nice. Ja, zometeen meer over mods, maar daar komen we zo op terug. Ja. Andere mod. Voor de rest heb ik eigenlijk, niet echt wat gedaan. Het is warm. En, het is warm, hè? Ja. Het is echt warm. Ja. Zo warm. Ben ik helemaal niet blij met die hitte. Nee, ik niet. Ja, moet je hem uitzetten? Ik zou jou eens uitzetten. Nee. Oké, cool. Gijs, wat heb je bijgespeeld? Ja, ik zie dat ik Arcade Dream heb neergezet, maar zo heet die volgens mij niet. Arcade Paradise. Arcade Paradise. Arcade Dream is een andere game. Ook een leuke game, maar andere game. Die zegt mij dan niks. Maar die Arcade Paradise is die arcade machine. Ja, die met die wasseretten. Ja, met die wasseretten. Ja, die game die ik wel een tijdje terug best wel aanprees. Ja. Ja, die heb ik een goede, ik denk, 10,5 uur gespeeld. Oh. Okay.
Ik ben gewoon niet verder gekomen. Want ik had toen op een gegeven moment iets anders aan mijn hoofd. Dus ik... wat ik gespeeld heb was best wel leuk. Het concept is wel leuk. Ik bedoel, het is gewoon busy work, zeg maar. Ja, zeker. Ik moet alleen nog even beter worden in de games die erin zitten. Want airhockey ging me dus echt totaal niet goed af. Airhockey is helemaal kut. en het is ook, voor de context, het is niet belangrijk dat je goed wordt in de games in de game. Het is leuk als je dat doet en je krijgt er af en toe een leuke extra bonus bij. Ja, want als het goed is, geven mensen toch meer geld uit om jouw high score te verbeteren? Ja, toch? Klopt. Ja, ja. Maar ik zou in het begin niet zoveel zorgen over maken. Ah, okay. Dus ik begin gewoon zorgen dat je was redden draait. Uh-huh. En dan op een gegeven moment, de rest komt wel. En er komen ook leukere arcadekasten, want ik vind airhockey vind ik helemaal kut. Ja, vond ik ook niet leuk. Uiteindelijk heb ik het heel wat gedaan tot ik wel die high score had. En het andere games waar ik wel heel goed in was, uh-huh, daar heb ik echt extreme high scores in gehaald, waarbij ik echt belachelijk veel geld op mijn dag binnenhaalde. Dat was heel mooi. Ja. Dus til dat niet te zwaar aan. Ga gewoon lekker een beetje door met het spel. Daar ben ik er inderdaad nog niet zoveel mee opgeschoten. Voor de rest had ik een Suicide Squad. Ik denk, weet je wat? Oh, ja. Ik heb hem gratis gekregen bij Amazon Prime Days, was het, geloof ik? Amazon Prime Gaming. Ja, ja, dat. Daar in ieder geval. En ik, als ik hem toch heb, weet je wel, ik ga het gewoon een keer proberen. Hij is niet voor mij. Maar is het voor mij, want ik weet dat die game uitgekomen is en ik weet dat die... Ik dacht dat het een multiplayer game was, toch? Je kan hem met 4 man spelen, geloof ik, inderdaad. Oké, maar het hoeft niet. Het hoeft niet, nee. Oké, want er zit gewoon een singleplayer in. Ja. Maar die is niet best. Ik heb de tutorial uitgespeeld met alle 4 karakters daar wel. Oké. En toen was ik er ook wel klaar mee, want... En dat is nog niet zozeer... kijk, dat de gameplay mij niet ligt of zo... dat ik daar niet skilled genoeg voor ben... is prima, dat kan ik mijn leven... daar zitten we haken en ogen aan. Fijn. Ik vond de humor verschrikkelijk. Oh. Mm. En dat stond me echt heel erg tegen. Dat had ik eigenlijk niet verwacht. Maar was het dan te geforceerd of... Ja, het kwam echt heel, heel kinderlijk over, zeg maar. Echt van die hele, hele flauwe humor... dat je denkt van, dit is echt niet aan mij besteed. Beetje poep-en-plas humor. Maar normaal kan ik een Harley Quinn of qua humor in de strips en zo wel hebben. Maar deze die... terwijl toch de originele voice actor is. Ook al van de serie. Oké. Nou, ik heb natuurlijk wel... Ik zag hem staan en ik moet hem een keer spelen. En dat gaat echt nog een keer gebeuren, maar ik zie wel. Ja. Maar als ik het hoor, denk ik, nou heb ik een stuk minder haast. Krijgt ook geen goede reviews. Nee, dat was... Krijgt hij qua score eigenlijk? 60. En user score 3,5. Ja. En ze hebben nou pas geleden DLC uitgebracht met de Joker, geloof ik. Nou, die sloeg helemaal nergens meer op. Oeh. En de... Ik weet niet of die in dezelfde DLC zat, want ze hadden 6 keer dezelfde baas erin gezet of zo. Dus het was niet best. Wat gek. Dus, maar ik denk van, het is een makkelijke pick-up-and-play game. Ik denk, jaag hem er even doorheen, kijk wat het is. Nee. Maar het is hem niet. Nee, niet voor mij. Jammer. Een andere game die een beetje onder de radar is geschoten bij heel veel mensen. Flintlock. Flintlock, ja. Ik dacht eerst dat het een piratengame was. Tenminste, toen ze hem aangekondigd hadden. Ik denk van, dat is ook met zo'n pistool. Pistool zit er wel in. Het is een beetje een... geen fantasy game, maar het is wel een... Het is een action role-playing game. Ja, maar dan wel richting een Souls-like-achtige game. Mm. Oh. En grafisch ziet het er prima uit. Het verhaal gaat over dat je hebt een hele grote portal. Die wordt al jaren bewaakt door een groep, een wereldbevolking, zeg maar gewoon. Die ook gewoon eruit ziet alsof ze gewoon uit tijd van Napoleon komen, zeg maar. Zo zijn ze ook helemaal gekleed. Mm. En die portal die moet dan alle demonen tegenhouden en al dat evil wat erin zit. En op een gegeven moment heeft er iets of iemand heeft een missie en het gaat allemaal fout en de hele portal breekt open. En het is aan jou om samen met een vliegende muisrat, godachtig beestje. die moet jou dan helpen. Om daar dan één die portal dicht te halen. En natuurlijk te zorgen dat het hele de zooi weer terug lekker in die portal gaat. Oké. Interessant. Ik had alleen niet in de gaten. Want je zegt een action-adventure game. Ik had niet in de gaten dat het echt een Souls-like zou zijn. Er zitten wel wat leuke double jumps en wel extra skills in en zo. En daar houdt het eigenlijk mee op. Ik heb de eerste uur, anderhalf heb ik doorgespeeld. En je hebt de laatste tijd zo van, een game moet mij meteen aantrekken. Want anders heb ik echt zoiets van, ik heb meer games te spelen, zeg maar. Ja, ik moet mijn tijd niet voldoen. Ja, precies. Ja. En daar voelt het een beetje wel. En ik speelde net niet lekker zat. Want ik ben sowieso helemaal niet goed in Dark Souls games. Dus ik
En ik weet ook niet of ik daar de geduld nog voor heb om daar tijd in te steken. Nou, ik denk dat het vooral een stukje is, wil je daar nog je tijd aan besteden? Ja, terwijl, wat je zegt, er zijn zoveel andere games die het inderdaad niet hebben. Daar hoorde ik mezelf net zeggen, maar daar kom ik daar nog wel op terug. Dus dan. Maar inderdaad, die... ik zie nog een game staan. Ja. Ik had al zo'n vaak vermoeden, Gijs. Ja. Maar ik zeg al, deze ziet er hartstikke goed uit. Wat ik ervan hoor, is het een 7'tje, 7,5. Okay. Dus, best nog wel aardig. Je moet er ook een beetje van houden. Maar voor mij... Misschien dat ik hem nog een tweede kans geef, maar voorlopig eventjes nog niet. Alright. Dus zet het op de Game Pass? Of, Ja, dit staat op de Game Pass. Oh. Dan is het inderdaad ook gewoon een proberen waard. Precies. Ja. Ik had ook nog meer games van de Game Pass op mijn ding gezet. Op jouw vorige quiz na. Vlog heb ik erop gezet, want die staat ook op. En Dungeons of Hindenburg. Ja, was ook zo'n uit jouw quiz. Die heb ik ook opgezet. Zag er ook prima uit. Ja. Maar die moet ik dus nog proberen. Als die deze week weer in de quest zou zetten, zou ik het niet meer weten. Nou ja, even over de Game Pass. We hadden een tijdje terug natuurlijk over dat die hoog ging. En dat we niet precies wisten wat die zou worden. De Ultimate Edition, die is dus $17,99. Dat is geen $20. Dus hij is goedkoper dan in de goedkoper. Het is geen €20 tegenover $20. Dus hij is $17,99. Dat wordt nog eventjes... Okay. Dat vind ik... Inclusief de Day One Exclusives. Ja, dat is inclusief. Dat is de Ultimate Package, zeg maar. Dan valt het nogal mee voor wat je ervoor terugkrijgt. Ja, dat vind ik ook. Vroeger! Maar eerst betaal ik €14,99. Voor die paar euro meer, wat ik voor terugkrijg, fuck yeah. Ja, sign zeker. Me up. Ja, zeker. Ja, ik zag dat Modern Warfare 3 er ook groot aangekondigd werd. Ik denk, nou, die was toch al een tijdje uit, niet? Ja, Modern Warfare 3 is al een tijdje uit, maar niet op de Game Pass. Ah, op de Game Pass komt die maand voor Black Ops, volgens mij, uit. Of is die al, Modern Warfare 3 is uit. Is die al op de Game Pass? Staat op de Game Pass, ja. Oh, dat dacht dat pas later was. Ja, dat werd dus een heel goed aangekondigd. Ja, die staat er nu op. Dus ik keer de single player spelen. Ik denk, ja. Ik 4 uur verder. En ik denk vooral ook om het de Call of Duty hype een beetje omhoog te brengen. Daarom had ik verwacht dat het iets meer richting... goed, maar net. Ja. Want Black Ops komt uit... 10 augustus? Hoeveel? 12 augustus, 18 augustus. Ja, oktober pas, joh. Ja. Ik ga even kijken. Normaal. Ja, zoek het even op. Normaal is het inderdaad redelijk vroeg. Ga ondertussen verder met de andere game. Ja, nou ja, de game waar ik dus gewoon weer heel veel tijd in heb zitten. Zenless Zone Zero. Kijk, ik vind nog steeds een vervelende titel om uit te spreken, maar... De game 24 blijkt... oktober. Ja, oh, kijk. Dan heb ik volle bak in mijn andere titel in de war. Maar Zenless Zone Zero. Yes. Dit is... Letterlijk ook gewoon echt een pick-up-and-play game. Een kwartier tot 4 uur op een dag. Daar kan bij mij echt alle kanten op. Een kwartier tot 4 uur op een dag. Daar is nogal een... Ja. Ja, het punt is, je hebt dus een paar van die dailies. En die zijn in een goede 15, 20 minuten doen. En als je echt de basic wil doen, ben je binnen 2 minuten klaar. Dus ja, dan, je hebt wat dat betreft zoveel keuze en stapjes die je vooruit kan doen. En als je het verhaal wil doen, dan komt er meer tijd bij. Dat klinkt echt alsof een van je dailies is inloggen. En dat is letterlijk waar. Ja. Het is Genshin, die heeft dat ook. Dus ja, World of Warcraft had het vroeger ook al. Heel veel games hebben we nog steeds. Ja. Ik geloof dat... Fortnite. Ik geloof dat de 4 basic daily quests die je hebt... Dat is 1. Je hebt een videostore. Dan moet je dus je video's organiseren en weer opnieuw opengooien. Je moet een kopje koffie gaan halen ergens. Je moet inloggen inderdaad. En je moet ergens een kraslot gaan halen bij een hond in een nieuwstand. Klinkt als een prima ochtend. Ja, dat ik ook. Koffie halen, even shit organiseren, kraslotje halen. Ja, daar ben ik nou niet zo van, maar kraslotje halen. Dat is zeg maar wat een... Dat zijn echt de meest basic dingen die je kan doen voor XP en een beetje wat extra materiaal. Het klinkt een beetje, zeg maar, ik heb vakantie en ik ga even ergens een bakje koffie halen. Ja, maar het is ik ga even de deur uit. Ja, even. Ja. Het is dus ook wat ik zei, van het lijkt ook heel erg op Persona 5, want daar had je het dus in meerdere mate ook. Dat was eigenlijk ook een stukje live sim, zeg maar. Dit is ietsjes minder. Maar je kan hier bijvoorbeeld wel weer naar de arcadehal of zo. Ja, oké. Okay. Daar was dus deze week ook weer een event aan de gang. Dan moest je dus... Air hockey. Nee, een snake spelen. Dan speel je de snake tegen 4 andere mensen of 3 andere mensen. En dan kan je dus ook weer gewoon punten mee verdienen. Daar ben ik ook gewoon nu mee bezig. Ik weet wat je wilde zeggen. Allebei iets met een snake met 4 mensen. Ik wil het allemaal niet weten, jongens. Wat dat betreft hou ik het gewoon heel onschuldig bij mijn spelletje. Ja, dus... yeah, sure. Ja. Heel onschuldig. Heel onschuldig. Allemaal die... Snakes. Ja. Ja. Anyway. Cool. Maar dat is... Dat was hem? Nice. Ja, einde bericht. Oké. Okay. Als je allemaal over snakes nou, dan... Ik heb ook dingen gespeeld. Ik dacht mezelf, ik heb Steam Deck. En ik gebruik hem... Dat wisten we nog niet. Dat heb je nooit. Ja, vertel ik nooit. Maar het had op een gegeven moment... Callisto Protocol zat een tijdje terug in de Humble Bundle. Ja. Vorige maand of die maand ervoor. En ik zag dat die Steam Deck Verified was. Ik denk, weet je wat? Steam Deck Verified, Callisto Protocol...
Sure, let's try. En ik heb hem geïnstalleerd. Een aardige game. Ja, is flink ook best wel. Ja, best wel flink, maar weet je, het is ook best wel een... Het game ziet er goed uit, vooral op PC ziet er heel goed uit. Op Steam ziet het er ook nog best oké uit, moet ik zeggen. Uh-huh. En ik ga er gewoon beginnen, ik zie wel. En ik wist eigenlijk niet eens wat voor game het precies was. Ik wist dat er een hype omheen was, omdat hij er heel goed uitzag. Omdat hij motion capture had. Alleen uiteindelijk... De launch was niet zijn best. Ja, de launch was inderdaad niet heel goed. Er waren framerate issues, er waren settings issues, er waren heel veel gedoe. En uiteindelijk zag de game er ook een beetje meh uit. Ja, motion capture is leuk, alleen dan moet je het wel goed doen. Het voelde meer als alleen noir als iets anders. En ik denk, weet je, ga het gewoon spelen. Ik ga er eigenlijk praktisch blind in. Ik heb dit daarna pas ook een beetje gelezen hoe die launch gegaan is. Ik weet niet hoeveel uur ik nu in heb zitten, maar toch wel een flink aantal uurtjes. Ik denk, goede 15 uur of zo. Oké. Eerste paar uurtjes denk ik bij mezelf, oh, het is echt leuk. Veel verhaal, veel variatie, veel dingen doen. Veel goede voice actors, goede actors überhaupt ook. De omgeving is heel tof. De actie is heel interessant, want het is best wel moeilijk. Ik heb hem wel op easy staan, maar hij is alsnog best wel pittig. Wat was het ook alweer hetzelfde universum van als PUBG of zo? Hè? Dat was echt zo'n rare crossover. Ja, er was iets mee, maar ik weet niet meer wat het nou was. Zoek het eens op. Maar, eerste paar uur waren leuk. De actie is leuk. Er zijn een paar dingetjes waar ik een beetje tegenaan loop. Aha. Dingetje 1 is... ik geloof dat hij nog nooit... We hebben het hier... Sorry? Het ontwijken van aanvallen? Nee, dat viel mee. Daar raak je wel aan gewend. En dat is gewoon een kwestie van doen. En het zit in je vingers. Dan komt het wel goed. Maar er zitten een aantal dingetjes in. Ik geloof dat we nog nooit tijdens de podcast al hebben gehad over hidden loading screens. Dus de muur heen moet lopen. Dat is wel een goede topic een keer voor... Gaan we het nog een keer over hebben. Ja. Maar deze game heeft heel veel hidden loading screens. Wat het eigenlijk inhoudt voor de mensen die het niet weten. Soms heb je een game die geen loading screens tussendoor heeft. Dus die het niet pauzeert voor een nieuw level. Mm. Maar dat je heel langzaam door een klein stukje moet lopen. En heel langzaam heel erheen moet bewegen zodat de rest van het level in kan laden. Ja. Which is fine. Ik snap dat moet gebeuren. Dat is oké. Okay. Deze game heeft dat... Elke 5 minuten voor mijn gevoel. Oh. Is niet zo, maar voor mijn gevoel is dat zo. Ja. Het is heel vaak dat je dus door een ledge heen moet. Langs een klein ruimte, een klein dingetje. En dan heb je ook nog de cutscenes erbovenop. Ja. Dus de game vloeit gewoon niet zo lekker. Tomb Raider had ook wel een handje van. Ja, Tomb Raider is ook zo'n game die dat heel erg heeft. Maar dat vloeit dan niet zo lekker. En dan denk ik, ja... dat staat me dan een beetje tegen. Net jammer. Ja. Ja. Jammer. Dat is één ding. Het andere ding... Ik speel nog steeds door. Hè? Het is nog steeds leuk genoeg om mijn Steam Deck te spelen. Mm-hmm. Dat even bijgezegd hebben. Maar het is best wel repetitive. Yeah. Het is heel erg fetch questie. En uiteindelijk als je bij uurtje 3 à 4 komt van de game... dan ziet de game er hetzelfde uit. Ja, ja, ja. Tot dat ik nu waar ik nu ben. En ik ben best wel ver in de game. Mm-hmm. En dat is een beetje jammer. Ik denk dat deze game veel meer potentie had kunnen hebben... als ze daar iets meer afgeweken hadden. Yeah. Iets meer variatie in vijanden ook. Want er komt steeds dezelfde vijand. Eigenlijk heb je in praktisch gezien 5 vijanden. Oh. Je hebt gewoon een normale enemy. Dat is gewoon een infected convict thing. Zo, ja. Dat is er eentje. Je hebt er eentje dat is een infected thing met een politie outfit aan. Want je zit in een prison, weet je, als een guard outfit aan. Die zijn iets moeilijker. Je hebt er dan eentje die heel, heel flink is. Die is nog iets moeilijker, want die heeft gewoon meer hits nodig. En ze kunnen muteren. Je hebt er eentje die de shit naar je toe spuugt. Oh ja, en als je zijn kop eraf schiet, dan spuugt hij niet meer, maar dan komt hij wel naar je toe rennen. Is leuk. Een beetje soort van Haktua spirren. Ja, een beetje Haktua inderdaad, ja. En dan heb je nog een boss-ish, een soort van tussenbaas. En die komt... tot nu toe 3-4 keer voor. Ah, oké. Okay. Ja. Dus het is heel erg... Het Halo 5 effect. Ja, weet je wel. Je hebt daadwerkelijk wel echt basis, zeg maar gewoon niet eindbasis, maar gewoon echt flinke tussenbasis, waar je echt iets meer variatie in krijgt. Dan ook denk ik... Heb je het gevoel van, je recycelt hem nu gewoon? Of? Ja. Dus dat is een beetje een dingetje. Ander dingetje waar ik tegenaan ben gelopen is dat ik al 2 keer de game naar een eerdere savepoint heb moeten zetten, omdat hij iets niet inladen. Dus dan moest ik een keycard hebben. Die had ik opgepakt, maar ik kon de keycard niet gebruiken. 1000 verschillende manieren. Ik heb de game nu ingeladen, toen werkte het net wel. Dus ik denk, nou, het ligt dus niet aan mij, chill. Ja, ik ben niet helemaal debiel. Dat is fijn om te weten. Dus dat was even een dingetje. Ook, je hebt heel veel van die kistjes over rond liggen. En daar kun je dus op stompen, zeg maar. Als je een enemy neergeschoten hebt, moet je op stompen. Dan dropt hij pas eigenlijk een item of credits of wat dan ook. En je hebt van die blauwe kistjes over door het level heen. En soms staan ze op de grond en dan kun je ze kapot stampen en dan komt er iets uit. Maar soms staan ze ergens op en dan moet je ze dus eigenlijk eraf schieten. Een flying kick.
Ja, dat haal je niet. En dan schiet je erop. En dan denk je, waar is mijn item? En ligt het item erachter, waar je niet bij kan. Oh. Denk ik, ja, maar... Zo fijn. Je hebt een invisible wall, want ik kan er niet bij. Maar daar kan er wel bij. Nee, is goed. The fuck is dit? Dus er zijn best wel veel buts in die game. Ik denk van... maar ik ga hem wel uitspelen, want ik ben nu al zover. En ja, weet je... Verhaallijn. Sucker cost fallacy. En, ja, precies. Ik heb er nou zoveel tijd in zitten. En dan ga ik hem ook afmaken ook. Ja. Een beetje als Bart met... met heel veel games. Ja. Met Kingdom Hearts. En wat die vorige keer nou... Final Fantasy 16. Final Fantasy 16. Maar dat is laatst ook nog een game. Horizon. Nee, Forsaken. Forspoken was het, sorry. Ja. Maar heeft hij niet uit. Ja, dat, in ieder geval, dat had ik het laatste volgens mij ook, maar ik weet niet meer. Trouwens, Callisto Protocol is niet meer in hetzelfde universum als PUBG. Oh, ze hebben hem eruit gehaald. Ja, okay. Zoiets. Mm. Geen idee. Oké. Okay. Maar verder, je hebt alle verschillende wapens en die kun je upgraden door het level heen met een 3D-printer. Is hilarisch. Ik gebruik heel weinig pew-pew, want ik ben meer van het slashen. Ah. Je kan ook sneaken in de game. Voegt iets heel veel toe. Ja, af en toe. Heel af en toe dat probeer ik te sneaken. En lukt het twee keer. En daarna denk ik, nee, boeien. Het is ook een stealth missie als niemand er niemand over staat. Ja, precies. Het is ook een enge game in principe. Maar ik heb eigenlijk maar twee keer gehad dat ik schrok. En dat was twee keer dat het niet echt een eng moment was. Maar dat het gewoon in één keer iets gebeurde. Het is geen Dead Space, zeg maar. Nee. Het is niet eng, maar het is gewoon actief. Het is wel de vervolger op Dead Space. Ja, spirituele vervolger inderdaad, ja. Het heeft ook wel een beetje dat DNA, maar Dead Space was gewoon veel spannender en er gebeurde veel meer in en zat veel meer achter. Er ging heel meer van af voor mijn gevoel. Maar zeker een prima game op Steam, gewoon een keer op te pakken en een keer doorheen te jagen. Ik speel hem gewoon op easy, want ik wil gewoon het verhaal heen en het boeit me verder niet. En zelfs dan ben ik een paar keer dood gegaan. Ik vraag me af of het spannender zou zijn op je PC dan op je Steam Deck. Denk ik wel. Heel afgesloten ruimte, donker en zo. Precies, ja. dan zit je er meer echt dan in. Dat scheelt natuurlijk ook wel. Maar gewoon een zesje, weet je wel, zo'n game. En dat mag af en toe ook. Dat mag. Daar is ook niks mis mee. Dat is gewoon prima. Ik merk dat wel. We hebben dit jaar een heel stuk meer zesjes en games die er ook wel mogen zijn dan vorig jaar. Er zijn ook heel veel games die we de afgelopen tijd of jaar misschien niet hebben gespeeld. Ja. Want vorig jaar kwamen er zoveel goede games uit. En nu is het echt zo van, deze zijn er ook nog. Ja. We hebben een buffertje opgebouwd van vorig jaar. Dat is prima. Dus een beetje achter in Uncharted 4. Maar... Verder kreeg ik een mailtje. Oh, mailtje. Van de Fun Pimps. Dan denk je bij jezelf, dat is een dubieus mailtje. Daar viel best wel mee. Fun Pimps is namelijk de developer achter 7 Days to Die. Mm-hmm. Ik heb 7 Days to Die heel lang geleden ooit een keer gekocht. Toen je net uit was in Early Access. Ik weet niet welk jaar het was. Zoek jij het even op. En ik kreeg een mailtje. The day is here, we finally released the game. Jezus. De game... Origineel in Early Access in 2013. December 2013. Ja, de game is, is dus de afgelopen week officieel in alpha uitgekomen. 1.0, zeg maar. Okay. Want de game is officieel uit. Ja. Dat is geen alpha dan. Nee, sorry. De eerste officiële release. Post-alpha, whatever. De eerste officiële release, 1.0, is eindelijk uit. Na bijna 11 jaar inderdaad, ja. De game heeft echt... Want toen ik in het begin speelde was deel bare bones. Ik vond het heel leuk. Ik heb er veel te veel uren ingestoken. Ik heb met vrienden de hele nacht doorgespeeld. Mm. Super vet. Het was echt een goede balans tussen de zombie survival en ook een beetje... Volgens mij hebben wij die nog ooit een keer gestreamd. Zelfs. Zeker. En die ging echt als stond door een trechter. Ja, je stond echt nergens op. Nee, optimalisatie echt niet heel. Dat hebben ze nu wel beter gedaan. Dus dat is fijn. Dan mag je hopen bij een release. Ja, zo, na 11 jaar. Er is alleen... De game... ziet er ook nog steeds uit alsof hij uit had kunnen komen in 2015. Okay. Grafisch gezien is het niet een vooruit gegaan vanaf 2015-2016. Dus dat is jammer. Er is wel wereldverbetering in. Je hebt meer upgrades, meer dingen die je kan doen. Mm-hmm. Meer exploration. Je hebt nu... Eerst was het gewoon, je hebt daar een gebouw, ga er maar heen kijken wat er zit. En nu als je naar een gebouw toe gaat, wat ik eigenlijk een beetje jammer vind, want het haalt een beetje het spannende element eruit, zie je dus eigenlijk waar je bent, dus hoe het gebouw heet. Mm. En bovenin zie je dan een doodshoofdje staan. Ah. En hoe meer doodshoofdjes er zijn, hoe moeilijker dat het is. Ik vind dat eigenlijk helemaal niet leuk. Nee, je mist een stukje exploration dan. Ja, dus gewoon, het is heel moeilijk, ik ga je weg, doe je. Want ik ben helemaal niet voorbereid. Terwijl ik eerst was van, ik zie daar een heel groot flatgebouw, ik ga er gewoon binnenlopen en ik zie wat er is, ik ben dood. Ja, precies, weet je wel. En dat haalt er een beetje uit. Dat haalt de leercurve ook uit zo'n game. Ja. Dat zeker. Maar ook de bullshit momenten die je dan tegenkomt. Dan denk je van, oh kus. Ja, dingen die ze ook nog steeds niet hebben gedaan. Wat ik steeds niet snap is, je kan niet slapen in de game.
Dus je bent s'nachts gewoon wakker. Alleen op het moment dat je s'nachts naar buiten gaat, dan zijn de zombies heel snel en heel gevaarlijk. Uh-huh. Als je te veel geluid maakt in je basis, dan komen de zombies gewoon naar je toe. Dat is natuurlijk het hele idee van de game, want het is de Seven Days to Die en op de zevende dag is het de Blood Moon. En dan moet je zorgen dat je basis voorbereid is, want dan krijg je gewoon hordes in het midden in de nacht. Dus ik snap dus day-night cycle wel, dat je dus niet zomaar kan slapen. Seven Nights to Die. Maar ik zou dan... Sorry? Meer Seven Nights to Die dan. Maar ik had gehoopt dat ik ergens een soort van stukje zou kunnen skippen door de dag heen. Yeah. Of dat ik een nacht kon skippen, want dat is er ook niet. Op een gegeven moment ben je jezelf de pleuris aan het vervelen. Ik heb die game gewoon aanstaan en ik wacht gewoon tot het 6 uur 's ochtends is en dan ga ik weer naar buiten toe. Niet in het echt, maar in de game natuurlijk. En ja, want als je low level It's bent, real time. Als je low level bent, je gaat naar buiten, je hebt niks. Je hebt een pijl en boog en als je dan 7 van die zombies op je af wil brennen, je bent nergens. Nee. Het is gewoon, ja, dat is een beetje jammer. Dat soort dingen dat we dan niet aangepast hebben. Maar zoveel tijd gehad. Maar dingen waarbij ik denk van waarom zou je dat aanpassen? Zoals waarom heeft elk huis heeft ineens een naam? Weet je, de bla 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 family house. Ik denk, I don't give a flying fuck. Interesseert me echt geen reet. Het is geen City Skylines. Nee. Het is niet procedural generated, hè? Nee, het is niet procedural generated, maar het is wel enorm. Het is echt heel groot. Je hebt verschillende biomes. Uh-huh. Het is een beetje zoals Minecraft, weet je wel. Dus je hebt de winter biome, je hebt gewoon green pastures, zeg maar, met boompjes en zo. Je hebt de desert en je hebt nog iets, volgens mij de scorched earth of zo. Alright. In die richting, maar dat zat er al heel lang in. En ja, ik weet niet, man. Ik had er meer van gehoopt na 11 jaar die game in Early Access gebackt te hebben en echt wel enthousiast lang geweest over die game. Mm-hmm. Zelfs op mijn PlayStation op een gegeven moment gehaald, omdat ik het interessant vond. Ja, I don't know, man. Het is hem gewoon niet. Het is een beetje jammer. Ja, zeker. Dus dat. Ik ga nog wel wat meer spelen, ook om iets meer mee bezig te zijn. Ik denk dat het wel weer een game is die ik meer met wat vrienden moet gaan doen. Want in je eentje is het gewoon meh. Want je bent heel erg afhankelijk van, ik ga mijn basis niet opbouwen. Ik moet zorgen dat mijn basis gebouwd is. Dan moet ik naar buiten om shit te gaan doen. En in je eentje is het lastig. Want als je een moeilijk kamp tegenkomt, dan ben je in je eentje ook nergens. Dus het is een beetje balans daartussen. Je kan het natuurlijk wel easier zetten en zo. Maar I don't know. Nee. Ik mis een beetje enthousiasme in die game. Ja. Ook omdat eindelijk uiting. Misschien is het eindelijk een verhaallijn of zo. En ja, beetje dat is steeds niet heel. Ja, een beetje wel. Maar dus dat. En verder over anticlimax gesproken. In mijn geval in ieder geval. Oh, ja. Fallout London. Is officieel uitgekomen. Wel met een kleine side note. Dat je dus een... je moet dus of via Nexus moet je dus een mod downloaden om jouw game terug te zetten. De pre-next gen Fallout 4 versie heb je nodig om deze mod te kunnen draaien. Ja. Dus via Nexus download je dan een mod die dat voor je doet. Mm-hmm. However, je moet daar je Steam gegevens ingeven. En ja, daar hou ik niet van. Daar waren veel mensen ongemakkelijk over, ja. Ja, dat heb ik ook niet gedaan, want je kan het handmatig doen. Het kost alleen meer werk. Ja. Dus ik vond het een beetje maf. Maar goed, uiteindelijk heb ik me dus teruggezet naar een oude versie. Prima. Ik installeerde mod. Flinke mod ook, 30 gig of zo. Zijn ze er wel mee bezig om het op de next gen patch te zetten, de mod? Of niet? Denk het niet, nee. Okay. Dat is zoveel meer werk. Ik ga het niet horen. Nee. Maar goed, ik heb hem dus gespeeld. En ik was op een gegeven moment naar mijn vriendin toe aan het streamen via Discord. En ik alt-tab. Na een uurtje of twee spelen, omdat ik iets wil typen ergens zijn. En de game zegt... Nee. Nee. Dat gaan we niet doen. En ik denk, ja, is leuk, maar ik wil terug de game in. En ik klik terug de game in. Mijn muis wordt ongeveer 3 miljoen keer gedupliceerd op mijn scherm. Oh, gezellig. En ik krijg, ploem, Blue Screen of Death. Oh. Wat ik niet meer heb gehad sinds waarschijnlijk Fallout 3. Dus dat was even een momentje van, oh. Ja. Nou, dus op een gegeven moment, ik stap mijn PC weer op. En ik ga kijken. Het probleem is bij Fallout Londen is dat je hem dus niet van tevoren... Je kan hem niet Borderless Windows aanzetten. Je kan niet je resolutie instellen. Je kan niks met de grafische settings doen. Ik vermoed dat ze dat bus gedaan hebben, zodat je er niet te veel mee getweaken, zodat het game nog stabieler blijft. Oké. Okay. Maar ik zou graag Borderless Windows willen, zodat ik hem ook kan streamen ergens heen. Ja. Streamers hebben exact hetzelfde probleem. Deze game wordt ook bijna niet gestreamd. Tenzij je dus een losse PC hebt waar je hem vandaan kan streamen. Mm-hmm. Ja, een capture card hebt en zo. Ja, okay. Dus dat is een issue. Dus daarin een issue dat je dus ook heel weinig op Twitch ziet daardoor. Mm-hmm. Dus dat vind ik jammer. Dat is niet nodig, zeg maar. Denk ik. Ja, dat had misschien wat beter kunnen zijn of kunnen lopen. Goed, ik ben geen game dev, ik ben ook geen modder, dus ik weet ook niks eigenlijk. Maar wat ik ervan gespeeld tot nu toe, dus de eerste paar uurtjes, is het echt heel tof. Alles wat je me kan voorstellen aan een nieuwe Fallout game in een ander deel van de wereld, ja, klopt hierin. Je hebt geen Vault Boy.
Sorry, je hebt geen Pip-Boy. Nee. Je hebt een klein radiootje met een schermpje erin waar je een cassette tape in kan doen. Ja, want het is natuurlijk op een andere plek is het opnieuw. Ja, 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 oké, natuurlijk. Oh, wat vet. Ze verklaren daar wel mooi heel in horen en alles. Dus, Je hebt geen Nuka-Cola, je hebt Iron Brew. Ja. Niet Iron Brew, maar Iron Brew. Ja. Fucking goed. Ja. Vet. Je vindt natuurlijk in Fallout 4 vind je heel vaak Subway tokens. Mm. Hier niet. Hier vind je dus van die Subway cards die je in Engeland hebt. De Oyster card. Het is een beetje van die papieren versie. Oh, okay. Van die Subway tickets. Maar het is een beetje in vervanging van je caps, hè? Ja, klopt. Ja, maar dat is een soort van caps natuurlijk. Ja. Maar je hebt heel veel dingen die erin zitten die heel erg. Daar denk je, dit it makes sense. Klopt. Ja, dit is. Ik ben in Londen. Ja. Ja, want het is natuurlijk helemaal afgesloten van een ander deel van de wereld. Ja. Je hebt geen communicatie met Amerika, dus je hebt hier geen bottle caps. Je hebt hier geen Pip-Boy. Ja, geen communicatie, maar je hebt wel een radiozender uit Amerika al. Dus ja, fair enough. Maar het zijn dus van die dingen, die technologie ligt daar anders dan in Amerika. Ja. En dat maakt het heel mooi. De voice acting is tof gedaan, maar je merkt heel erg dat iedereen het thuis opgenomen heeft. Dus je hoort heel erg verschil in mic quality? Mic quality en ook omgeving. Okay. Maar ook inderdaad dat je ziet van welke voice actors ze hebben weten te strekken. Ja. Er zijn een paar van Baldur's Gate 3 bij. Ja. De eerste twee karakters die je tegenkomt. Dus er zijn twee dokters. Die staan voor je dan. Ze zijn allebei Doctor Who's geweest. Wow. Ja. Super vet. Dat is wel vet. Ja, ze hebben natuurlijk die guy uit Engeland. Die speaker of the house. Die Order. Die is met pensioen gegaan. Die hebben ze ook in de game zitten ergens. Ja, dat is wel vet. Maar dat is grappig. Want je komt op zo'n plein terecht in het begin. Dat is geen spoiler. Het is gewoon letterlijk het begin van de game. En dan kom je dus drie lui tegen. En die zijn met elkaar aan het praten. Mm. En dat is leuk. Maar je hoort dus precies wie zeg maar een popfilter heeft en wie niet. En je hoort dus ook wie er in een gesloten ruimte zit en wie er in een open ruimte zit. Ja. En dat is een beetje jammer, maar daar kun je gewoon heel weinig aan doen. Mm. Ja, maar een heel groot deel is natuurlijk ook tijdens de coronapandemie gemaakt. Dus zeker dat ook. En het is gewoon allemaal vrijwilligers. Ja. Dus het doet niet af van de ervaring. Alleen het viel mij op en ik vond het grappig. Ja, dus, jij hoort dat soort dingen natuurlijk ook sneller dan gemiddelde speler. Dat is ook zo. Maar het is echt, van wat ik er tot nu toe van gezien heb en gespeeld heb, ja, is fenomenaal. Ja, hij is echt. Mijn vriendin die heeft hem al heel veel gespeeld. Ik heb hem nog niet kunnen spelen, daarom. Want één account. Ja. De problemen die Leslie heeft genoemd in het begin, die heeft zij niet. Want wij hebben de game, op Nexus heet dat? Nexus Mods? Nee, niet van Nexus Mods. GOG? GOG, hè. Maar je hebt de game ook via GOG. Ik heb de game ook via GOG. Ik heb de mod via GOG, maar de game via Steam. De versie die op GOG gehost wordt, is de oude versie voor de update. En daar wordt die mod overheen gezet. Ah. Dus het is standaard al goed. Dus hij loopt veel beter als je hem zo speelt. Ja, maar ik heb geen zin om die game opnieuw te kopen. Ook al is je nu wel de Game of the Year Edition is een aanbieding. Ja. Hoor, twee tientjes of zo? 16 euro. 16 euro. Ja, ik weet het, want ik heb hem gekocht. Dus ik heb bijna zoiets gehad van, ja, moet ik hem opnieuw kopen? Maar ik denk, ja, nee. Ik heb hem ervoor gekocht en mijn vriendin heeft hem al lang uit. Dus die heeft er echt al 20 euro zitten. Oprecht zoiets van, ik betaal liever een tientje voor deze mod. Dat ik hem gewoon kan spelen als die eerste en dat ik hem iets betere speelbaarheid krijg. Ja. Ik vind het. Ik mag niet klagen erover, want het is een mod en het is gratis. Dat hebben ze toen ook nog gedaan, want ze hebben toen ook gezegd, op het moment dat ze hem released hebben, hebben ze ook gezegd van, nou, we hebben een donate pagina. Dan kan je, mocht je daar iets willen doneren, dan zouden we dat heel erg op prijs stellen. Nou, daar werden ze echt compleet voor afgefikt, als ze dat durfden te vragen. Serieus? Ja. Nou, dat sloeg echt nergens op. Dat er gewoon zo'n hoop gamers waren die zeggen van, ja, daar kan je geen geld voor vragen, dat is een mod en dat hoort gratis te zijn. En dat sloeg echt nergens op. Daar hebben mensen gewoon fulltime aan gewerkt, joh. Ja. Een team van 50 tot 100 man heeft daar gewoon 5 jaar aan gewerkt. Ja, precies. En dat is zelfs met Skyblivion. Ja. Ja. Daar zijn ook gewoon mensen aan voor aan het werken, weet je, fulltime. En die hebben ook gewoon een donate. Ja, what the fuck. Dat is heel raar, want ik weet toevallig vanuit zeg maar de City Skylines mod community, dat daar het heel erg normaal is om zeg maar bij je mod gewoon echt groot een donate button te zetten. Van, ik heb hier gewoon mijn tijd in gestopt. Nee, dat is ik geef het aan jullie gratis. Dat vind ik met Nexus ook. En het is allemaal natuurlijk. Het hoeft niet. Nee. En heel veel mensen hebben er misschien ook het geld niet voor. Nee, precies. En dat is prima. Ja. Maar als je wel het geld voor hebt. Ja, dat prima. Ik vind dat juist een positief iets. Support je devs. Ja. Het is een beetje als Patreon, zeg maar. Hè. Dat idee. Het hoeft niet, maar het zou een mooi teken zijn. Ik vond ook. Maar ja, inderdaad. Ik heb natuurlijk al mijn verhalen tweedehands van mijn vriendin. En ik zeg al, die zegt ook al van, het is echt gewoon een Fallout game, maar dan gewoon goed gedaan. De lore, tenminste zover de lore, want het is natuurlijk niet canon, want het is niet door Bethesda gemaakt.
Maar het zou er heel goed tussen passen. Okay, alle vet. Dingen die hij net benoemde, dus de caps en tickets, de telefooncellen, je hebt alles wat je in Londen zou verwachten. Je hebt de subway, een werkende subway in een Fallout game. Vet. Normaal had je alleen de trein naar Nuka World en voor de rest had je niks in vervoer. Die krijg je hier wel, want daar zit ook boten in en er zit van allerlei vervoer in. Oh, cool. Er zitten hele andere wapens in. Er zitten geloof ik iets van 30 tot 50 nieuwe wapens in. Echt best flink. En voor ons, het loopt gewoon goed. Dus ja, dat betreft... Natuurlijk, het is een Bethesda game. Of in ieder geval op basis van, dus hij krijgt af en toe. Ja. Dat neem je voor lief, helaas. Ja. Ik heb het protest net gedoneerd. Goed bezig. Nice. Ik heb 10.61 gedoneerd, 10 pond voor de donation. En dan kun je 61 pence toevoegen om de fees te coveren, zodat zij de fees niet hoeven te betalen. Oh, nice. Dus ik heb net 10 pond gedoneerd aan Fallout London. Puur uit protest. Voor de mensen die aan het zeiken waren. Fuck off. Nice. Nice. En ik kan die games niet eens persoonlijk spelen. Ik was net over het klagen. Kun je nagaan. Sport je des. Fucking hell. Sorry. Als je het geld hebt. Als je het geld niet hebt, is ook prima. Maar laat gewoon een goede review achter of zo. Kun je bij ons ook doen. Oh, goede plug. Ja, ons kun je geen geld geven. Je kan wel naar de pubkes komen. Je kan ons wel geld geven. Want er is ooit een keer iemand die heeft... Ik heb ooit een tikkie gestuurd in de Discord voor een raketje. En toen hebben we tijdens de podcast raketjes gegeten. Volgens mij was Goos dat. Ik heb gewoon een open tikkie, weet je. We geven maar geld. We kregen toen €3 voor een doos raketjes of zo. Hebben we ook niet eerst keer een fles kerstlikeur gehad of zo? Of echt dat je denkt van, wat is dit nou? Dat was voor mijn verjaardag. Die heb je van Mr. Hayes gekregen. Dat was toen die likeur die we hier opgezogen hebben. Maar mocht je cadeautjes voor ons hebben, die kun je dus meebrengen naar de pubquiz. We hebben geen PO-box of zo. Nee, maar ik zou ook niet weten wat je aan ons zou willen geven. Nee. Behalve liefde en high five. En een thumbs up op YouTube en een comment. Ja. Shameless plugging. Ja. Nee, dat is. En dat is hetgene wat ik vooral gespeeld heb. Ik heb tussendoor een beetje Bellatro gespeeld. En ik heb eindelijk weer een level van Bellatro klaar. Nice. Het duurde ook lang genoeg. Het was ook wel verpittig, maar ik ben er weer door eentje heen. Mm. En dat doet me goed. Nice. Dus ik vind dat wel goed bezig. Wel prettig. Zeker. En over terug in ieder geval te blijven hangen bij Fallout. Ja. Er zijn natuurlijk weer de Emmy Awards binnenkort. Ja. En deze serie, de Fallout-serie, is genomineerd voor 17 Emmy Awards. Dat is veel. Hebben ze nog iets goed gedaan, dacht ik zo. Het is voor een van de bekenderen is natuurlijk de beste hoofdrol. Die tussen haakjes voor de ghoul in de game. Of in de serie bedoel ik. Oh, wacht. Ja. Ik ben stress. Look it. Twitter en zijn fucking pop-ups de laatste tijd. Jongen, echt. Hij heeft gewoon het hele lijstje. Ik wist alleen de beste stuntman en de beste acteur, inderdaad. Ja, ik weet niet wat hier ondertussen staat. Even kijken, Bas Burgers. Nee, we moeten naar Fallout. Was het Fallout? Nee, dat is niet Fallout. Ik heb geen idee. Simpsons. Dit is echt zo'n momentje van, we zoeken het even op. En dan maar iemand even die tijd vol lullen. Want 66 pagina's. Nou, wacht. Ik kan ook gewoon... Fallout in diepe. Zoek. Ja. Nou, moet ik even dit doen. Maar dat doet nog steeds niet persoonlijk. Oh, hier. Ja. Outstanding editing hebben ze wat voor gekregen. Ik zat niet zo goed waarom je de rest nog niet heeft. Oh, hier. Outstanding fantasy. Outstanding production design. Het is vooral Kilter Films die in de prijs valt dus. Zij? Het is vooral de Kilter Films, de productiemaatschappij. Ja, zeker. Ja. Outstanding picture editing. Twee nominaties daarvoor. Outstanding Emerging Media Program. Dat is voor alle marketing die ze eromheen gedaan hebben. Ik geloof ook dat je ook er niet omheen kon. Dat je op elk bushokje gewoon een ding zag. Super goede marketing wel. Het is een beetje zelfs met Red Dead Redemption 2. Super goed of gewoon super duur. Dat ook, Heel veel geld tegenaan gegooid. Outstanding Main Title Design. Outstanding Period of Fantasy Makeup. Prosthetic Makeup. Music Supervision. Lead actor in drama series inderdaad. Dat is voor Walter Goggins. The Ghoul. Stunning drama series is ook nog gewoon een main nomination daarvoor. Wow. Sound editing voor comedy of drama. Hallo? Ja, ze zijn we natuurlijk wel heel specifiek. Hè? Dus heel veel geluidsdingen. Heel veel categorieën. De helft wordt ook niet uitgezonden. Het was ook gewoon echt een stunt. Kleinter goede serie. Ja, het was gewoon een goede serie. Maar ook voor mensen die nooit Fallout hadden gespeeld. Ja, precies. Maar ik zei altijd de mensen die van Fallout, ik zie er wel van bij komen. Moet daar kijken, ik heb er nooit gespeeld. Maak je zak uit. Nee, dus het is een fanservice als je fan bent. Ja. Maar als je geen fan bent, is het steeds een goede serie. Ja. Fanservice. Ik vond het vooral leuk om dus samen met mijn vriendin te kijken, die dus wel Fallout fan is en ik niet. Mm-hmm. En
ik vond het super vet. En zij was de hele tijd bezig van, oh, dat herken ik. Oh, dat herken ik. De Caprio meme. Ja, precies. Ja, maar dat is het is gewoon een goede serie. Het zijn natuurlijk wat je ook zegt, de Emmys. Er zijn weet ik hoeveel categorieën. Ze zijn echt absurd veel. En zes, Emmys is natuurlijk... Ja, meer volgens mij. Maar dat is zelfs met de Grammys ook, hè. Maar de Grammys, ik verkijk me er altijd op hoeveel Grammys er uitgedeeld worden. Maar er zijn ook meer dan 200 volgens mij per jaar. Ja, dat zijn echt voor heel veel verschillende dingen natuurlijk. Heel veel verschillende disciplines. Zelfs zo erg dat er heel veel Grammys, en ook Emmys volgens mij dat ook, moet gewoon niet uitgezonden worden. Dat is gewoon overdag, is gewoon een gesloten ceremonie. Ze doen niet als bij de Game Awards in de pre-show. Nee, het is gewoon een gesloten ceremonie. Er zijn geen camera's bij. Ja, er zijn wel foto's bij, zeg maar. Ja. Fotografen bij, met fotocamera's. Zeg hallo, dus warm. Uiteindelijk zijn er ook en het is gewoon, je staat er gewoon binnen en als je wint, dan moet je ervoor komen, dan haal je dingen op en dan ben je weer weg. Ik zet een speech, dus dat is niet nodig. Dan uiteindelijk is zeg maar, als mensen dan bijvoorbeeld in hun bio hebben, Grammy nominated. Ja, maar met jou ook 1000 anderen. Ja, dat is een beetje jaar. Een ding. Het haalt wel een beetje de prestige weg. Ja, precies, want je ziet op TikTok ook wel heel veel van die muzikanten voorbij komen. Ja, Grammy nominated. Oké, leuk. Cool, leuk. Voor wat? Ja, weet je wel. En dat is natuurlijk... Albumdesign. Nee, ja, maar je hebt ook eens een keer... Kijk, als jij aan een nummer meegewerkt hebt... Je hebt nummers waar gewoon 60 mannen gewerkt hebben. Ja. Voor de meest verschil... Of albums waar 60 mannen gewerkt hebben. Als jij in een productieteam hebt gezeten... Dan ben je technisch gezien... Kun je zeggen Grammy nominated. Want je bent genomineerd voor die Grammy. Dus dat is altijd heel erg... Het is een really thin line. Maar sorry, is zeggen, als je de catering bij een film hebt gedaan... Dan kan je ook genomineerd zijn geweest. Want je komt ook in de credits voorbij, dus ja. Afhankelijk van of je bij de production comedy zit of niet, dan zou je dat kunnen zeggen, maar dat weet ik eigenlijk niet. Vind ik lastig. Vind ik moeilijk. Okay. Ik weet wel, zeg maar, als jij in HR gezeten hebt bij een production company, ja, dan sta je die meegewerkt hebben, dan zit je er ook al in, zeg maar. Dan ben je ook al Emmy nominated. Vet. Wow. Ja, maar de mensen die Emmy krijgen zijn wel de mensen die direct... Ja, het ja, precies. Ja. Er zijn er voor mij een x-aantal. Ja. Voor mij kun je er maar een aantal opgeven ook. Maar ja, ik vind het wel terecht dat zo vaak genomineerd is. 17 awards. Ja, vet. Ja, cool. Heel goed. Cool. Dus dat. Verder. Stemacteurs. Ja, net zoals een tijd terug... Er is hier ergens een bruggetje. Hier hebben we Bart om voor nodig normaal. Ja, iets van series in Hollywood of zo. Ja, series in Hollywood gebruiken steeds meer... maken steeds meer gebruik van AI. Ja, dat was... dat is met Harrison Ford bijvoorbeeld gebeurd, met Indiana Jones. Hollywood acteurs die waren er al niet zo blij mee. Nee. Stemacteurs die zeggen, ja, hoe is even? Bij ons is het normaal een geval. Ja. Mm-hmm. Want je kan bij ons gewoon... alles wat we ingesproken hebben door een machine heen gooien, dan heb je het. Ja. En er zijn ook al... geen developers, maar publishers geweest, die hebben gezegd van, we willen wel in gaan zetten op AI. En daar kwam dus ook ter sprake. Het gaat me heel even welke dat waren. Dat is waarschijnlijk een van de grote als een... ik ga ook geen namen noemen, want ik weet het niet zeker, maar... Ik zie daar Electronic Arts staan en zo. Warner Brothers zou me ook niet verbazen. Maar dit is, daar zijn ze dus al tijden mee in gesprek geweest. Van, jongens, wij zijn het niet zo mee eens. Want dit is onze stem. Dit is ons werk. Dit is ons geld, zeg maar. Dus ja, als we eigenlijk allemaal vervangen gaan worden, dan hebben we toch wel een probleem. Overigens echt hilarisch. Dit is trouwens SAG-AFTRA. Dat is de union, hè? Ja. Dat is de vakbond. De voorzitter daarvan is Fran Drescher. Oh god, ja. De vrouw met de meest irritante stem ooit. Vind ik mooi. Okay, cool. Ja, de nanny is dat. Ja, maar goed, maar het is inderdaad zo. Er zijn bedrijven geweest die hebben gezegd, wij gaan AI implementeren, maar. Ja. Wij gaan het implementeren voor preproductie. Mm-hmm. Zodat wij een beeld kunnen schetsen, zodat we sneller vooruit kunnen werken. Maar het uiteindelijke inspreken, dat gaan jullie alsnog zelf doen. Ja. En dat snap ik ergens, want dan kun je sneller vooruit werken en dan kun je dus sneller dingen voor elkaar krijgen. Maar er is een very fine line daartussen. Dat is een hele dunne lijn. Ja, en als zij inderdaad zeggen, maar we gebruiken jouw stem als preproductie. Dat staat in je contract. Dus je krijgt sowieso dat geld, want je spreekt het zelf uiteindelijk alsnog in. Dat is er daar aan toe. Mm-hmm. Maar clausules en contracten zijn lastig. Dat is de reden is waarom de SAG-AFTRA zeg maar, nu gezegd heeft, we gaan niet meer akkoord. En waar is de lijn ook van, misschien is er ergens tussen de... kleine lijntjes in contract doorheen dat als je een line als stemacteur net verkeerd hebt gezegd of zo, weet ik veel wat, dat zo'n production company kan zeggen, nou dan doen we hem via AI gewoon even aanpassen. Ja, en dat is natuurlijk het aanpassen van een line die je zelf ingesproken hebt, dat is één ding. Dat vind ik nog, als dat in je contract en clausule staat, dan vind ik dat er daar aan toe. Maar als je stem gaat gebruiken
in toekomstige games, zonder dat je daarvoor betaald krijgt of zonder dat je daar rechten voor krijgt, dat is niet oké. Okay. En dat is wat er nu best wel veel gebeurt. Ja. Bij sequels van games waar bijvoorbeeld iemand terugkomt die eigenlijk maar 3 zinnen te zeggen heeft, daar willen ze AI voor in gaan zetten. Bij sequels van games waar een main character überhaupt maar weinig zegt, daar willen ze AI voor gezet. En dat is natuurlijk te ver. Mensen gewoon betalen, godverdomme. Ja. Of wat nog creepier wordt misschien, is dat ze inderdaad stemmen van overleden mensen gaan gebruiken. Ja, ja, dat is ook al gebeurd natuurlijk. Dat is, helaas is het al gebeurd bij een aantal games en films ook. Maar dat is dan gebeurd dat er iemand overleden is tijdens het editen, tijdens de post-production van de film. Daar kan ik me nog ergens iets bij indenken. Dat je dan zegt van, hé, luister, we willen graag AI voor gebruiken. Dan vraag je netjes naar de familie. Mag dat? Kan dat? We willen namelijk een hommage maken. Mm-hmm. Noem ik even Carrie Fisher als voorbeeld. Ja. Dan kan ik me nog voorstellen dat ze zeggen, prima. Maar als je inderdaad stemmen gaat gebruiken van acteurs die al heel lang geleden overleden zijn. En dan denk je van, ja, we hebben die stem toch, waarom niet? Dat is niet best. Dat vind ik niet oké. Nee. Dus dat. Ik ben benieuwd waar het heen gaat. Ik denk... ik moet er gewoon... wetgeving voorkomen en snel ook. Maar dat gaat nog wetgeving is niet snel. Nee, daarom. Nee, ze zijn al 1,5 jaar bezig hiermee. Dus Activision, EA, Warner Brothers. Allemaal bedrijven die daar moeilijk over doen. Het lullige is natuurlijk als ze nu gaan staken. Ja, ze kunnen staken, maar ze hebben al AI. Dus dat is een beetje bij acteurs is het een iets ander verhaal. Bij acteurs was het natuurlijk ook een stukje AI, maar was ook een stukje streamingrechten. Yeah. Van hey, je hebt mijn serie nu al 80 keer verkocht. Waar is mijn geld? Royalties, ja. Ja, maar we hebben maar 1 keer verkocht. Ja, dat is leuk, maar dat ding wordt wel 3,5 miljoen keer bekeken. Daar krijg je geen geld voor, dat is niet de bedoeling. Dus ja, dat zijn wel meer rare dingen inderdaad. Ja, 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 zeker. Ja, we hebben de film nog niet terugverdiend. Nee, maar we hebben budget zo hoog gezet dat het ook nooit gaat gebeuren. Dus dan krijg je geen extra's. Ja, dus daar zijn heel veel moeilijke dingen in die daar niet helemaal lekker zijn. Dat is film, dat is een andere tak van sport. Ja, zeker. Hadden wij het vorige week al gehad over Dr. Disrespect trouwens? Ik heb geen idee, volgens mij niet. Weet ik niet. Misschien wel. Beetje respectloos. Maar. Nou, we hebben het ooit gezegd van als we ooit nieuws hebben over Dr. Disrespect, waarom hij uiteindelijk bij Twitch weg is, dan laten we het jullie weten. Oh, ja, dat verhaal. Ja, we weten waarom. We weten eindelijk waarom. Na 5 jaar of zo. Zoiets, ja. 2020 is hij. Dat is 4 jaar. Ja, 4 jaar. Toen was Dr. Disrespect in één keer weg van Twitch. In één keer was hij op YouTube. Zonder reden. Zonder reden. En hij... Hij wist de reden zelf ook niet, zei hij. Ja. En dat was hem heel duidelijk en hem heel vaag. Ja. En hij gaat ze aanklagen. Ja, precies. Maar dat werd nooit gedaan. Nee. Dus iedereen had zoiets van, ja, maar waarom klagen ze niet aan? Ja, de moeilijke regels. Maar natuurlijk, en, zeg maar, de aanklagen in Amerika is vrij publiek. Ja, zeker. Dus dat... Ja, ja, als je dat doet, en dan komt de rest ook naar boven. En dat is nu alsnog naar boven gekomen. Er werd toen gezegd van, waarschijnlijk heeft hij een zijdelingse deal lopen maken met Mixer. Dat was toen het verhaal, of met YouTube, terwijl met Twitch had hij een contract. Dat was allemaal een verhaal die eruit gegooid was. En iedereen had iets van, dat is raar, want dan zou je alsnog dat kunnen aanklagen. Ja. Dan zou je alsnog kunnen zeggen, ja, dit zijn de papers. I've got the receipts, ik heb nooit eens getekend, of wat dan ook. Het was erger dan dat. Het was veel erger dan dat. Jo. Ja, Dr. Disrespect was namelijk aan het DM'en via Twitch Whispers, waarvan ik niet eens wist dat mensen dat gebruikten, behalve spammers. Alright. Met iemand die... niet van de juiste leeftijd was. Nee. Ah, zeg ik dat goed en netjes zonder dat ik die man... Dat is niet best. Nou ja, zo was van. Was minderjarig. Ja. Nou, dan heb ik het niet over iemand die 29 februari geboren is. Dan heb ik het over iemand die onder de 18 was. Ja. En ver onder de 18 was. Waar... Nou, dat is niet bekend. Ja, wat ik begreep was niet wat het onder 18 was. En dat het dus ook onder een legal age of consent was. Dus onder de 16 volgens mij dan zelfs ook. Ja, zou kunnen, ja. Waar hij gewoon in de 30 was met een vrouw. En ja, en kinderen ook, ja. Wat er precies gezegd is, weten ze niet. Volgens mij zijn die DM's zijn niet geleakt, wat ik begrepen heb. Dat weet ik niet. Maar er is wel een Twitch ex-employee die gezegd heeft, dit is de reden waarom hij toen uitgegooid is. Aha, whistleblower. Ja. En nu dat bekend is... Gaat het niet zo lekker met Dr. Disrespect in cijfers? Hij heeft er al een tijdje niet meer gestreamd sindsdien. Hij heeft er een statement uitgegooid waarbij... Nou ja, het is niet eens een apology. Het is niet eens een het is geen apology, JP. Het is gewoon een... Het is gewoon een... Ik vind dit en ik ga vanuit gewoon streamen. Fuck iedereen. Ja. Ik snap dat je persona is en zo. Is leuk. Niet handig. Dat is niet heel handig, nee. Als je probeert nog te redden wat er te redden valt. Huh? Ja. Geld binnenhalen. Je hebt natuurlijk nog steeds, zeg maar, de Dr. Disrespect dikke riders die... Die er gewoon volop doorgaan. Ja. Maar hij heeft voor mij
ik geloof, 500.000 subscribers minder. Maar dat zou kunnen, dat weet ik niet. Ik heb ook unsubscribed, dan... Yeah. Zit me niet lekker. Ja, niet, helemaal, niet helemaal fris. Dus dat was de Dr. Disrespect drama. Ja. Wat er neerkomt, hij heeft dingen in DM's gezegd die niet kosher waren. Een Twitch mod tech heeft het gevonden, gezien en gezegd... Dit moeten we misschien even... Hier moeten we iets mee. Ja. En toen heeft de toenmalige... waarschijnlijk CEO van de Twitch gezegd... Joop, eruit. Meteen doen. En dat doen ze niet zomaar. Dat doen ze niet als je zeg maar zegt van... Haha, poepoe, piepie. Nee. Weet je, daar zit wel iets meer achter dan dat. Ja. Dus dat is best wel fucked up. Ja. En als we daar meer nieuws over hebben over een jaar of vijf... Laat het je weten. Kennen jullie deze nog? Ja. Dus dat... Heb je een meer YouTuber drama? Nou over, over mensen met ook allegations, I guess. Ja, maar nooit helemaal... Nooit bevestigd. Nee. Maar er waren allegations naar Dream, YouTuber, Minecraft YouTuber. Ja. Gigantisch groot. Heeft een maand of 8 geleden daar een video over uitgebracht. Van, dit is de waarheid en zo. En allemaal, weet ik veel wat, allemaal gedaan. Ik weet er de details niet van. Gaan we het ook niet over hebben. Dat ben ik niet, ja. Want wat hij vandaag op opnemen heeft geüpload... vond ik eigenlijk best wel interessant. Want hij heeft... de titel van zijn YouTube-video was... I added humans to Minecraft. Hij heeft volgens mij een jaar lang of zo... liggen coderen, weet ik veel wat. En met camera rigs en zo. Het... zo gemaakt dat, zeg maar, gewoon je camerabeeld van 3D, mm-hmm. Je kan projecteren in Minecraft als character. En ook, zeg maar, dat als je een zwaard in je hotbar hebt, mm-hmm. en daarmee swingt, dat je andere dingen kan raken en dingen. Alright, hit detection, ja. Yeah. Okay. Maar het gaat echt nog veel verder dan dat. Je kan blijkbaar ook... zijn dus, die hidden detection zit dus dan in beide handen, maar ook in je benen. Okay. Van de character. Dus als iemand, zeg maar, als je trapt, IRL, dan kun je ook iemand in Minecraft raken. En dat is echt insane. Okay. Ik ga het kijken, ik ben heel benieuwd. De video is echt maf. Het is echt iets van 20 minuten of zo. Cool. Ergens op het einde van de video zegt hij ook nog, dit kan waarschijnlijk ook gewoon geïmplementeerd worden in iedere andere game. Want de mod of wat het is, mm-hmm. is op zichzelf gecodeerd. Dus niet in Minecraft. Het is met een paar extra dingetjes, cool. is het in Minecraft gezet. Mm-hmm. Dus het zou mogelijk zijn om bijvoorbeeld ook in Roblox of weet ik veel wat te implementeren. Leave the company. Ja, kan. Kan ik er echt van een ding doen? maar ik vond het zo maf. En het komt dan ook zo'n... overdreven reactie bij van... gaan we YouTubers uitnodigen... die dat dan nog niet hebben gehoord. En die krijgen dan de eerste reactie van... ja, wat de fuck is dit eigenlijk? En cool. Het is echt heel, heel maf om te zien. Het is natuurlijk niet gigantisch goede kwaliteit, die camera. Maar nee, je ziet wel echt dat het die persoon is. Okay. Ook op scale en weet ik veel wat. En het is heel vet. Cool. Ik ga dat even checken. Ik vind dat vet. Cool. Nog één kort what the fuck nieuwsje. Dit zag ik vandaag op Twitter. Iemand tweette, allegedly Gary Newman, dat is die dude van Gary's mod, ja. Gmod, heeft een DMCA-notice gekregen van Da Fuck Boom, de maker van Skibbity Toilet, ja. over het gebruik van zijn assets in Gary's mod. Weet Da Fuck Boom dat die assets uit Gary's mod komen? Misschien niet, maar ik vraag me überhaupt af hoe dit kan. Want... voor de mensen die niet weten wat Skibbity Toilet is... Gefeliciteerd. Alsjeblieft, hou het zo. Maar ik ga het nog uitleggen. Je hebt het volgens mij al eerder in de podcast gehad. Ja. Het is een hele absurdistische Gen Alpha humor. Ja. Met filmpjes die echt helemaal nergens over gaan. Met assets van Gary's Mod. Ja. Geanimeerd en weet ik veel wat allemaal. Het is echt heel maf allemaal. Ik heb het al een tijdje niet meer gezien, maar... Als het zelfs voor jou dan maf wordt, hè? Dan... Ja, ik ben Gen Z. Ik ben Gen Z en dit is echt voor Gen Alpha. Ja, zeg maar hij is ten opzichte van de mensen die het kijken een boomer. Ja, maar je merkt nou wel dat hij langzaam one of us wordt, hè? Ja, zeker. Dat vind ik mooi.
Feeling old yet? One of us. Maar het is dus vooral heel maf om te zien dat de maker van die assets ook gedmca'd wordt. Dus ja, ik vind vooral... Ik zou haast hopen en denken dat het zeg maar een soort marketing idee... Of marketing, een soort van... Ja, niet eens reclame stunt, maar meer zo van ja, meer aandacht of zo. Want ja, ik heb het idee dat het Skibber die toilet een beetje wekkend vaag is. Ja, misschien. Denk ik, hoop ik misschien wellicht. Ik hoop het oprecht. alle brain rot. En dat hij daarom zoiets gedaan heeft. Ik kan me gewoon anders niet voorstellen waarom hij het gedaan zou moeten hebben. Want ja, dit kun je niet winnen. Of hij moet op de een of andere manier copyright hebben kunnen claimen op die assets, maar dat... Dat is niet hoe het werkt. Dat kan niet. Nee, want je hebt het niet gemaakt. Season Gary Newman heeft die assets, de core van de assets, nog gewoon overal staan. Ja. Dat staat in de Valve. Valve kennende, gaat hier vast wel een staartje mee komen. Ja, nou ja, ik denk dat het gewoon, dat ze zeggen, jongen, dus niet. En dat hij dan zegt, oké. Okay. Oké. Ja. Heel bijzonder. Ja, ik vond het heel... Ik las het echt vlak voordat ik hier naartoe kwam. Van, wacht even. En zeg maar, ik las het en ik denk, oké, weg, afsluiten. Ik moet een les nemen in de podcast. En ik dacht, wacht even. Hold on a minute. Browser weer aangezet, terug naar die tweet. Dit gaan we meenemen. Dit is interessant. Nou ja, dit staat helemaal nergens. Ik las het eerst andersom. Dat zeg maar Gary Newman, dat Fuckboom had aangeklaagd. Van DMCA nodig. Dus dat had ik me kunnen voorstellen. Ja. Maar aan de andere kant, die filmpje, 15 jaar geleden had je al filmpjes van Gary's Mod. Dat was een hele serie, ik heb van naam niet meer. Mm. Hele serie op YouTube. Met allemaal van Gary Mod video's. Hilarisch in ieder geval. Voor die tijd hilarisch op YouTube. Ja. En belachelijk. En heel veel van die quotes die er vandaan komen, zo heel leuk gedaan. Ja. Dus ik dacht, misschien is er zoiets geweest. Maar het is andersom. En dat is best wel raar. Ja. Ja. Goed, over rare dingen gesproken. Ik heb de quiz. Want Bart is er niet, die zou de quiz maken. Dus ik ga de quiz vandaag aan jullie voorleggen. En dan mag... voor de duidelijkheid, het maakt geen kont uit of je wint of verliest. Ja. Want over 2 weken doet Bart de quiz. Ja, nou, dat dus het is in ieder geval puur alleen voor de eer. Super chill. Fijn toch? Ja, dus in ieder geval, je dan mijn eer. Is er dan wat minder druk op, zeg maar. Heel fijn. Wat minder druk erop, oké. Even kijken, dan moet ik wel even de juiste... We zitten natuurlijk binnen de Olympische Spelen. Oh ja. Dus ik heb wat sportgames. Oh god. Oh kut. Ja, dus zijn we klaar hoor. Zijn het wel maar dit kan zomergames? Echt, dit kan alle kanten op hè. Het kan alle kanten op. Ik denk niet dat ik mijn NFL aankom of NHL bedoel. Wie weet. Even voor de mensen die voor de eerste keer kijken of niet, of even een refresh nodig hebben van de quiz. Wij spelen een Metacritic Score Quiz. Dat betekent dat wij 6 vragen doen met games die van het Metacritic komen. Metacritic, voor de mensen die het niet weten, is een website met samengestelde scores van gerenommeerde websites. Die overal vandaan komen en daar zetten zij een gemiddelde uit. En de gemiddelde gaat van 0 tot 100. Simpelweg omdat de meeste websites werken met een 0 tot 10 of een 0 tot 100. Daar komt dan een gemiddelde uit. Dat kan bijvoorbeeld een 80 zijn. Stel dat een game een 80 heeft en Dennis zegt 60, dan krijgt Dennis 20 punten erbij. En zo per game kan hij dat opbouwen. En hoe meer punten dat je hebt, hoe slecht dat je doet, net zoals bij... Golf. Ja, precies. Ja. Ik geloof dat verder duidelijk is, toch? Ja. Nou, hartstikke mooi. Dan gaan we vandaag naar de eerste... Eens even kijken. Ik zie dat ik een typfout gemaakt heb, dus ik ga even dubbelchecken. Dachten. Als je dan meer punten hebt, dan doe je het ook. Ja, maar je kan geen meer punten krijgen. Ja, dat is wel waar. Wel over... Ja, oké. Okay. Maar niet uit. Ik moet heel even kijken, want ik heb een foutje gemaakt. Ah. Hey, ik moest een Metacritic... We hebben vorige week een hele Metacritic aflevering gehad. Dus als je dan een idee wil hebben van... Goh, wat staat er in Metacritic? Moet je dan hier even kijken. Luisteren of... Ja. Whatever. Ik weet even niet meer welk jaar, maar... Ja. Maar ja, voor mij 99 of zoiets. Ergens oké. Lang geleden. Nee, Virtual Tennis. Dreamcast 1999. Oh, Dreamcast. Virtual Tennis. Virtua Tennis. Virtua Tennis. Ja. Oh. De Dreamcast nog wel. Zal wel een van de 6 launchtitels zijn geweest. geen idee. Ik weet ook eigenlijk niet meer wanneer de Dreamcast uitkwam, joh. Had ik eigenlijk wel moeten weten. Ja. 95? Nee, dat is... Score of is dat een jaartal? Op. mag jij eerst? Tennis. Wat kun je... Virtual tennis. Het is zelfs pong, maar dan een kleur, denk ik. Tennis. Het is volgens mij gewoon met je hebt ook Mario Tennis, als jij zou moeten kennen. Met de pijltjes gewoon naar links en rechts en dan met als jullie dit gaan doen, ik moet heel erg plassen. Okay. Dus, ja, dat is niet zoveel gedeeld. Je kun je niet heel veel aan het fout doen, denk ik. Pak een beker. 78. Ah, ik zat om 83. Oké. Okay.
31. We gaan door deze quiz, want ik moet zeiken. Deze game had een score van 92. Jezus! Ja, nou, ik wist dat het een goede game was, maar ik wist niet dat die zo goed was. We kunnen ook knippen, hè? Dat weet je, is video, hè? Dat weet ik, maar we zijn bijna door de quiz, door de aflevering heen. Weet je, dan kunnen we ook gewoon... tenzij jullie tijd willen nemen voor de quiz, dan zet ik me gewoon pauze. Ja, ik heb het Oké. Vraag nummer 2. Uit 2012. Ja. Van de Wii U. Wii U. Het zakt al een beetje. Het is chill. Dit is... Dat is de bedoeling. Die kan. Nou ja. ESPN Sports Connection. Sportball. Sports Connection. Oh. ESPN Sports Connection. Wat is dit nou? Weet je wat mijn allereerste idee was voor de quiz vandaag? En ik had er eigenlijk geen tijd meer voor. Ja. Is om games te noemen. En dat is precies het tegenovergestelde. Dus hoe verder je er vanaf zit, hoe beter dat je het doet. Ah. Ik wil het dus eens een keer doen, maar ik kom er vandaag gewoon niet aan toe. Alright, fair enough. Goed, ESPN Sports Connection, Wii U 2012. 55. Oh, ik had er 45. Nou. Ik vind de titel al verschrikkelijk, dus ja. Deze game. Oh, hallo, mag ik even scrollen? Ja. Hallo. Deze game, ESPN Sports Connection, Wii U 2012, had een score van 31. Oeh, heel erg zat. Oké, het klinkt ook gewoon al erg. Ja. Sportsball. Sportsball. Ja. De volgende game uit 2008. Het is trouwens wel zo altijd Nintendo games, maar sport games. Als ze niet Nintendo zelf gelicenseerd zijn, is het bijna altijd druk. Dat zijn rockstars. Yeah. Ja. Precies, dan heb je tafeltennis. Dus ja. Super. 2008, Xbox 360. Beijing 2008. The official video game of the Olympic Games. Oh. Het is geen Sonic en Mario Olympic Games, hè? Dus ja. Nee. Beijing maar ook. De official game. Dus Beijing 2008, the official video game of the Olympic Games. Ja, als je dat erbij moet zetten, dan weet je dat kut. Ik heb vroeger wel eens ooit een keer een Olympische game gehad, zeg maar. Die was voor echt een euro zo ergens een bak. En denk ik, lijkt me wel grappig. Oh, dat is leuk. Dat geld verspeeld. Het is serieus. Dan heb je zeg maar 20 verschillende games. Allemaal verschillende control schemes. Ja. Eén grote pleuris zo. Ik snap er geen kut van. Was Londen 2012? Ja. Ja. Die was wel lachen, vond ik. Ik heb geen flauw idee, heb ik nooit gespeeld. Londen was 2012, Rio was 2016, Tokio was 2020, 21 uiteindelijk. En Tokio was de laatste waar een officiële game uitgekomen is. Ja. Volgens mij de enige fatsoenlijke Olympic Games is Mario versus Sonic, toch? Oké. Dus 69. Nice. Ik snoeien door midden van 50. Deze game. Oh jee. Ja, zat er een beetje tussenin. Oh. Dat is 60. Ja, oké. Dat is een zesjescultuur. Ja. Nummer 4 van vandaag. De game met 2019. Oh. Van de PC. Voetbaldrama. Ja, jongen. Wat dat is... Wat is dit? Okay. Luister. Voetbaldrama. Jullie gooiden zo van die mega obscure PC-titels in. Ja, ik gooi er één keer een obscure PC-titel in en ik krijg meteen gezeik. Ja. Hey, het is goed met jullie. Ik had het ESPN al gehad en nou deze. Ik kan er niks in doen dat vorige keer alle nieuwste games allemaal van de PSV, van de PC. Misschien hebben we PSV, hè? Van de PC kwamen. Wat was dat ook alweer? Ik ben het alweer kwijt. Voetbaldrama. Voetbaldrama, PC 2019. Crap. Is gewoon een kelderklasse praktijk. Roep hem maar, ik heb ook een... Jezus, man. Ik vond het vooral gewoon een leuke titel. Ja. Dramatitel. Ergens denk ik dat dit nog best wel oké is. 70. Oh! Ja, dan maar even te pakken. Ik zet hem 48. Ik heb geen idee, maar... Ja, dan heeft hij redelijk te pakken. Of in ieder geval, maar een aantal puntjes. Voetbaldrama had namelijk een 63. Ja. Oké. Vraag nummer 5. 2002 zitten we. Oh, god. Hmm? PS2. Ja. Komt-ie. Oh jee. Gravity Games Bike Street Vert Dirt. Ja, ik ga het niet eens uitschrijven. Right. Gravity Games Bike Street... Street Vert Dirt. Vert? Vert, als in een vert. Ah, vertical. Ja, oké. Okay. Nou, niet per se afbike. Ja. Street. Ik heb trouwens Olympische Spelen skateboarder gekeken. Dat was echt super. Ja. En ik ga... Volgens mij is volgende week ergens is de park. Het is nu Street. Volgende week krijgen we Park. Er zit een skateboarder tussen, die wordt 51 binnenkort. Dat is een Brit. Tony Hawk. Tony Hawk, ja. En de jongste die meedoet, die is 11. Vet. Ja, nice. Cool. Ja, vorige keer had een 13-jarige toch gewonnen? Ja, die heeft weer gewonnen. Nice. Die is nu geen 13. Ja, die is nu 16. Dat is... 81. Oké, ik ging weer voor een 48. 81? Ja. 48.
Deze game. Gravity Games Bike Street Third had een 24. Oh, die doet zeer. Oh. Je hebt niks te verliezen, hè? Nee, maar het doet wel pijn. Ja, snap ik. Zelfs hetgeen wat hij niet te verliezen had, doet zeer. Kun je dus nagaan, zeg maar, die jongens die hebben dat de eerste 3 jaar ook hebben moeten doen. Ja. Ze hadden niks te verliezen, maar nog steeds gingen ze altijd nat. Ja. Goed, de laatste van vandaag. 2019, wat best wel bijzonder is. Switch. Uh-huh. Mario en Sonic at Olympic Games Tokyo 2020. Ja. Maar die kwam uit in 2019. Mario en Sonic at Olympic. Ja, maar het kutte was, zeg maar... Voor de DS was hij veel leuker. En voor de Wii. Maar voor de Switch. Andere kant, motion controls op een Olympic dat werkt, game. Maar ik vond zeg maar de Switch sports game was ook best wel ruk, weet je. En oh, 80. Ik zat bij 87. Ik denk niet dat hij zo goed was, maar deze game. 23. 69. Nice. Oké, toch wel op het hoed gemaakt. Ja, maar niet genoeg. Nee, dat is echt die ene vraag mij genekt. Gijs, jij zit onder de 100. Nice. Met 90. Ah, best een netjes. En dan is het 122. 32. Jij bent van die ene laatste ben je echt zo hard mis in gegaan. Ja, want elke keer zat ik net een beetje onder Gijs. Jij stond zelfs voor tot dat moment. Ja. Maar goed, dat. Volgende keer Bart. Precies, over twee weken mag Bart weer. Want ik heb, ik had van, ga ik met een wildcard werken? Ik denk, ik ga gewoon een quiz voor jullie maken. Het is veel te warm om je druk te maken. Zo'n quiz zonder represailles. En volgende week hebben we weer een top 10 quiz. En volgende week zitten we, als het weer mee zit, zitten we buiten. Met een cocktailtje erbij. Zijn matje erbij. Is heerlijk. Oh. Niks mis mee. Een mooi plonskast. Heerlijk, nu al zin. Hey, als ik even herinnering, 9 augustus doen we een live gaming pubquiz in Dynamo Eindhoven. Kaartjes zijn €5. Je krijgt een gratis drankje bij. Heel avond plezier, kun je prijzen winnen. Zelfs als je niet 1, 2, 3 wordt, als je 1 de laatste wordt, kun je ook een prijs winnen. Want als je namelijk laatst, als ze zeggen de laatste krijgt een prijs, dan ga je tanken en dat is niet leuk. De 1 de laatste krijgt een prijs. Dus doe vooral gezellig mee. Dat lijkt me gezellig, leuk, fijn. Discord joinen vind ik ook fijn. Dat is ook gezellig. En wat ik al eerder zei in de podcastaflevering, laat in de comments weten wat je favoriete provincie is. Ja. Oh ja. En waarschijnlijk heb je dat tegen de intussen al gedaan. Want ik zei het in het begin, als je het steeds niet gedaan hebt, dan ben je laat. Ja. Lul. Zo. Jezus, niet man. Te doen dit. Lul. Lul, gozer. En daarmee concluderen deze 269e aflevering. Nice. Van de Margame Pupus, wilde ik zeggen. Van de Margame Podcast. Zo, hallo. Dankjewel voor het kijken en of luisteren. En jullie horen of zien ons volgende week weer. Hallo.